Goeiedag en welkom bij aflevering 7 van mijn FC Barcelona Career Mode. Dankzij de laatste resultaten heb ik besloten mijn team weer aan te passen. Ik ga terug in deze formatie spelen met Ter Stegen in doel, dan Jordi Alba, Umtiti, Piqué, Alderweireld, Iniesta, Rakitic, Dybala en Coutinho, Suarez en Messi in de voorhoede. Dat wil dus zeggen Busquets er terug uit. En we gaan terug met 3 aanvallers spelen. Dus Coutinho komt weer in de ploeg. Dan in onze B-ploeg staat Silissen in doel. Dan Digne, Vermaelen, Mina, Semedo, Gomez, Rafinha en Paulinho is het middenveld. Deulofeu, Owusu, Dembele. Kan je nog een kleine aanpassing doen? Gomez ga ik eruit doen voor Busquets. Dat was ik nog vergeten, dus hier kunt u zien dat ik hier de wissel heb gedaan. Nog iets nieuw nu in mijn career modes. Ik ga nu de commentaar van de wedstrijd in de taal zetten van het land waar ik in speel. Dus hier bij Barcelona zal dat Spaans worden. En dan zie ik jullie graag bij de wedstrijd uit tegen Getafe. Goedendag allemaal en welkom in het Stadio Clásico voor de wedstrijd tussen Getafe en FC Barcelona. Dit is de competitietabel. We staan op een 7e plaats en Getafe staat op een 13e plaats. Zo grappig. Er staat er echt totaal niks van. We kregen ook niet te zien wie het commentatoren zijn. Dat vind ik wel raar. Speler dat we kijken is Ousmane Dembélé van FC Barcelona. Toch wel een van onze betere spelers in ons B-elftal. Als iemand weet wie de commentators zijn in het Spaans, zet even hieronder in de reacties. Ik ben wel benieuwd. Het is wel grappig. Nu ziet dan de ploegopstelling voor Getafe als Guaita in doel. Dan Antunes, Bruno, Gene, Suarez, Montero, Shibasaki, Arambari, de laatste heb ik niet gezien, Molino en Angel. Jose Bordalas is de hoofdcoach. En voor Barcelona Silissen in doel. Dan Digne, Vermaelen, Mina, Semedo, Rafinha, Busquets, Paulinho. 3 aanvallers, dat zijn Deulofeu, Owusu en Dembélé. Nick Dujardin is de manager. En dan zijn we klaar voor de wedstrijd. Dan Angel. Fjaar Molina, maar die trapt hem naast. Dan Paulinho, en die scoort in de 11e minuut van de wedstrijd. Scoort Paulinho de 0-1. En we beginnen zo goed aan deze wedstrijd. Voor Paulinho is het zijn eerste doelpunt in La Liga. Met Ousmane Dembélé op de keeper. En hij scoort de 0-2. 21ste minuut. 0-2. We zijn zeer goed bezig deze eerste helft. Voor Ousmane Dembélé is zijn eerste doelpunt in La Liga. Dan Owusu naar Dembélé. Dembélé, wat een schot. 0-3, 25ste minuut. En Getafe ziet sterretjes. Het is zijn tweede doelpunt in La Liga. En Deulofeu. Owusu. En de 0-4. 28ste minuut. William Owusu. Voor Owusu is het zijn eerste doelpunt in La Liga.
En daar is de eerste helft afgelopen. We staan 0-4 voor op het veld van Getafe. En we zijn zeer goed aan het spelen. In de competitie zeker de beste helft dat ik ons al heb zien spelen. En dat uitgerekend door onze B-ploeg. 0-4 hier, de ruststand. Dan zijn we klaar voor de tweede helft. Molina. Maar wordt weggewerkt, maar niet helemaal. Angel tegen de paal en Molina is goed gevolgd. En tikt in de 64e minuut de 1-4 binnen. Getafe wel een goede tweede helft aan het spelen. Dan Fire. En die scoort zomaar de 2-4. 68e minuut. Wat staat er hier nog te gebeuren? We spelen echt slecht in de tweede helft. Dan Fire. Molina. En de 3-4. 77e minuut. Dit is echt voor door de grond te zakken. Hoe kan dit gebeuren? Zo'n goede eerste helft. En Silice met een redding. En dan is er een strijd afgelopen. We winnen toch nog met 3-4. Maar eigenlijk moeten we ons doodschamen. De eerste helft hebben we ze van het kasken naar de muur gespeeld. Ze raakten bijna geen een bal. In de tweede helft was het totaal het tegenovergestelde. Maar we winnen, dat is het belangrijkste. En hetgeen we moeten onthouden is in de eerste helft. Die eerste helft was echt goed. Met vooral Dembélé. En hopelijk heeft onze A-ploeg goed naar deze wedstrijd gekeken. Eindstand hier tussen Getafe en Barcelona 3-4. Dan hebben we een aanbieding gekregen voor bondscoach Noorden van Zweden. Maar dat gaan we afwijzen, want dat zat niet in het lijstje dat Nick mij heeft doorgestuurd. En dan zijn we nu klaar voor de volgende wedstrijd. En die spelen we thuis tegen Eibar. Tot zo dadelijk. Goedendag allemaal en welkom hier op Camp Nou voor de wedstrijd tussen FC Barcelona en Eibar. Dit is de competitietabel. We staan op de vierde plaats met 9 punten en Eibar staat 19e met 3 punten. Is de Eibar zeker geen topclub in de La Liga? Dus eigenlijk zouden we hier makkelijk van moeten winnen. Maar in het voetbal weet je natuurlijk nooit, alles kan gebeuren. Maar we moeten ons echt wel gaan herpakken. Want Real staat bovenaan en daar mogen we echt niet te veel punten laten uitlopen. En zeker thuis zullen we zeker moeten winnen. Ter Stegen staat in doel. Dan Alba, Umtiti, Piqué, Alderweireld. Iniesta, Dybala, Rakitic. En Coutinho, Suarez en Messi. Nick Dujardin is de manager. En voor Eibar staat Joel in doel. José Angel, Oliveira, Interreger en Almeida. Peña, García, Escalante, Pedro León. En Endrich en García zijn de spitsen. Mendy Libar is de hoofdcoach van Eibar. Mijn scorende team is Eibar met 4 doelpunten. En dan beginnen we aan de eerste helft. Dan Coutinho met de bal op Dybala. Messi! Messi met het wondermooie schot. En de 1-0 in de 25e minuut. Lionel Messi. Wat een doelpunt. Voor Messi is het zijn derde doelpunt in La Liga. Dan de hoekschop met Messi. Suarez, redding Joel. Maar Dybala is goed gevolgd.
en kopt de 2-0 binnen. Dan Messi, Coutinho, maar jawel, pakt goed. En dan is de eerste helft afgelopen. We leiden met 2-0. En dat is echt wel de juiste uitslag tot nu toe. We zijn de betere ploeg, spelen echt goed. We zouden misschien nog meer kansen mogen creëren. Maar het gaat goed voorlopig. 2-0, hier is de ruststand tussen Barça en Eibar. En dan starten we de tweede helft. Dan Charles. Bart ter Stegen met een goede redding. Gaan we een wissel doorvoeren. Philippe Coutinho wordt vervangen door Ousmane Dembélé. Dan Pedro Leon. En die scoort in de 87e minuut. De 2-1 gaan we hier nog wat beleven. Dan gaan we wisselen. Dybala wordt vervangen door Paulinho en Rakitic gaat eruit voor Busquets. Nog Peña, maar ter Stegen met de redding. En dan is de wedstrijd afgelopen. We winnen hier met 2-1. Maar weer hetzelfde verhaal. Eerste helft goed en de tweede helft veel minder. We moeten echt leren voor een wedstrijd uit te spelen. Misschien omdat we met twee doelpunten of zo leiden met de eerste helft. Dat we dan minder moeten gaan spelen. We moeten blijven doorduwen. Blijven ons best doen. Wel een zeer belangrijk doelpunt van Dybala. Hij scoorde de 2-0 en dat was genoeg. Eindstand hier op Camp Nou. 2-1, doelpunten van Lionel Messi, Paulo Dybala en Pedro Leon. En dit is dan de stand op het einde van deze aflevering. Sevilla op kop met 15 punten. Dan volgt Real Madrid met 13, Barcelona met 12 en Leganés met 10. Dan zijn er een aantal ploegen met 9 punten. Dat zijn Atletico Madrid, Athletic de Bilbao en Espanyol. Dan met 7 punten zijn Real Sociedad en Villarreal. Met 6 punten Getafe, Las Palmas, Levante en Malaga. Dan met 5 punten Deportivo en Valencia. Real Betis en Alaves hebben 4 punten. En dan degradatiezone Celta de Vigo 3, Eibar 3 en Girona 1 punt. En dit zijn de topscorers op dit moment. Gais van Sevilla staat op kop met 6. Dan volgt Mina van Athletic de Bilbao met 5. Moreno van Espanyol heeft er 4. En dan zijn er heel wat spelers met 3. Dat zijn Molina van Getafe, Lionel Messi, Giovinco van Valencia, Bakka van Villarreal, Januzaj van Real Sociedad, Saúl van Atletico Madrid en Rafinha van Celta de Vigo. Bij de assisten staat Owuzu op kop met 3 assisten samen met Williams van Athletic de Bilbao. En 0 tegendoelpunten. Keylor Navas van Real Madrid heeft er 3. López van Espanyol heeft er 2. Guieta van Getafe heeft er 2. En Cerantes van Leganés heeft er 2. Op dit moment Ter Stegen heeft er eentje. En dit was het dan voor deze aflevering. Ik hoop dat u eraan genoten heeft. Ik zie jullie graag terug bij de volgende. En daarin spelen we voor de competitie tegen Girona. En voor de Champions Cup tegen Panathinaikos. Of Olympiakos. Olympiakos. En excuses. Bedankt en tot de volgende.